something happening. Oh, I can feel something happening. Oh, I can feel something happening to me. De Peelzwervers stonden zondag voor de laatste keer op de planken. Mede door gezondheidsredenen hebben ze besloten om te stoppen met optreden. Dat is echt definitief, ja. Na 78 jaar Peelzwervers. Dus, dat is mooi geweest. We hebben leuke tijden gehad. Ook mindere. Maar in het algemeen hele leuke tijden. En waarom hebben jullie er dan voor gekozen om af te sluiten met de nieuwjaarsreceptie bij het Schubke? Ja, dat kwam toevallig net zo uit. Dus voor 14 dagen terug hadden wij de Hoender. En daar hadden we al afscheid genomen. En vandaag hebben we dus het Schubke. En dan komen hier komen we ook al jaren, dus vandaar. Je maakt zelf al 61 jaar deel uit van de Peelzwervers. Wat is je mooiste herinnering? Dat waren dan de kermissen die we vroeger speelden. Dat mis je gewoon. De gezelligheid van de mensen. We hadden altijd eigenlijk volle zalen. En hoeveel optredens hebben jullie dan gehad in al die jaren? Heel veel. We waren eigenlijk amper thuis, laat het zo zeggen. Dus het was altijd muziek maken, dat stond altijd voorop. Want jullie speelden op kermissen, bruiloften en andere partijen. Welk optreden is dan het meest bijgebleven? Ja, dat waren dan vooral de bruiloften vroeger. En ook de dansavonden, dat waren gewoon gezellige avonden. En ook de matinees. En ook carnaval. In Zaal Den Engel, dat was volle bak altijd. En daar hadden ze maar een 800 tot 1000 man in de zaal. En die deden allemaal mee, dus dat was gewoon gezellig. Het waren toptijden toen de tijd. En jullie stonden bekend om een unieke sfeerbeleving. Wat maakte de Peelzwervers anders dan andere orkesten? Ik denk dat wij ons aanpasten aan de mensen die we in de zaal hadden. Dus de gezelligheid. Puur gezellige muziek. Welke reacties hebben jullie gekregen op het besluit om te stoppen? Ze vinden het gewoon jammer, maar ja, je kunt niet altijd doorgaan. Dus we komen ook op een bepaalde leeftijd dat je zegt van, nou het is goed geweest, we zetten er een punt achter. Wat gaan jullie dan het meest missen na vandaag? De gezelligheid. De gezelligheid en de sfeer onderling. Dus dat was gewoon goed. Lekker. We repeteerden elke week. En het was gewoon gezellig. En dat zullen we gaan missen nou. Blijven jullie elkaar zien? Tuurlijk. We wonen niet ver van elkaar af, dus dat is geen punt. Dus nog één keer alles geven vandaag? Ja, we gaan er tegenaan knallen. We hebben er gewoon zin in en wij doen ons best. Dus meer kunnen we niet doen. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flame went higher, and it burst, burst, burst.